Trainers Cambuur willen duidelijkheid over de toekomst. Marit Leenstra nou echte vrouwtop. En Shinky Knecht giet voor net minder als goud. Dit is de sport van Mandy Maart. Goeien en welkom bij Boppenslag. In deze uitsturing ook nog een verslag van de kwarbaltopper tussen LDODK en Eibenest. Maar als inzet de promotie naar het hoogste niveau. Maar we beginnen met voetbal. Cambuur-trainers Alfons Arts en Henk de Jong willen zo gauw als mogelijk duidelijkheid over de toekomst. Het duo werkt het seizoen de winterstop gear en wil dat toekomstseizoen trots zetten. Het contract van Arts rint naar dit seizoen liek wel zo. Eind maart zullen de partijen om tafel, maar de trainers binnen al volop dwaande met het nieuwe seizoen. Ze willen dan ik vlug weten werd ze ontdaan binnen. Om te zien als Alfons Arts en Henk de Jong het ideale koppel vormen, rennen wij een dag met beide mannen mooi. En tafel of net, ze komen vreemdemoorn op exact hetzelfde moment om bij het Cambuurstadion. Is het een stukje timing dat je hem altijd tegeer omkomt? Of? Ja, we bellen elkaar altijd, wachten we onderweg. Ja. Nee, dat is niet. Meestal is Alfons iets eerder. Ik zit er met de lietse bandjes, dus dat is hij uit. Ja, ik probeer hem ook wat te stimuleren dat het er ik weer in gaat. Dan kennen we tegelijk. Nee, we zijn vaak wat tegelijk zo'n beetje. Het is 3 dagen voor de wedstrijd in Telstar en de dag begint met een analyse van die tegenstander. Die vliegt er iedere keer overheen. Maar ja, dit is zo'n linksback, hè. Die gaat gewoon overal met Faviani mee, hè. Kijk, wel lopers hier. Ja, hij is snel. Hij is heel snel. 21, snel mannetje hoor. Kijk, er zitten ook vrij veel mensen voor de goal. Ja. Hij zit erachter. Ja, ze spelen eigenlijk balbezit, spelen ze eigenlijk 4-2-4, hè. We willen eigenlijk niks aan toe verloren. Fons is daar heel precies in. Die wil eigenlijk alles weten. Die beschoot de wedstrijd op match en ik 3 keer. Ik show de meestal 1 keer en dan show ik genoeg. Maar hij zit er bovenop, hè jongen? Ja, dat moet ook. Nee, maar dat is mooi, hè? Hij blijft gewoon lang. Hij had te lang terug kunnen zijn. Nou, sluiten vrij, moeten ze centraal moeten ze uitstappen. Ja, dit is een actie versluiter hoor. Dit is een actie versluiter. Hup. Hup, voorleggen. Hup, dat is een goede goal trouwens. Ja. Hij schaalt er niet om. En samen we de alle details van de tegenstander opschreeuwen om daar optimaal gebruik van te maken. Het belangrijke is hoe wij denken winst daaruit te kunnen halen, uit hun zwakheden. En daar moeten we vooral op inspelen. Dus we willen ons eigen niet aanpassen. We zijn ook alleen maar met ons eigen spel zijn we bezig door de week. Je moet voor jezelf ook het gevoel hebben dat je er ook zelf alles aan gedaan hebt om die jongens optimaal voor te bereiden hoe wij denken dat we die wedstrijd kunnen gaan winnen. Na de analyse gaan Arts en de Jong naar de spelersgroep. Die komt voor de training bij elkaar in het spelershome. Morgen boys. Weer een mooie dag hoor. Zo jongens, een beetje, ja. Dit gaat elke dag zo door jongens met ons hè. Ik heb gisteren al wat dingetjes van Telstar aangegeven. Vanmorgen nog even met wat beelden gezeten. Morgen en zondag zullen we daar ook met beelden met jullie zullen we daarop op terugkomen. Nou, ik denk dat het een belangrijk weekje wordt jongens. En dat hebben jullie ook door. Je kan een gouden slag slaan. En daar moeten we met z'n allen naartoe werken, maar dat weten we. En mooi zo doorgaan als we bezig zijn. Dan komt dat goed. Goed in het kopje mee bezig zijn. En dan kunnen we een heel mooi slagje slaan volgende week jongens. Yes? En belangrijk hè, naar de rest van het seizoen. Na het praatje hadden trainers een persoonlijk parteer met Reza dat wij net bijwijzen maaien. Dus kunnen we even bij onvierder Sander van der Heijden hiftje hoe hij onderzocht in de toekomst van het trainersduo. Ik hoop dat ze beide blijven. En je merkt ook aan de groep dat het gewoon het is wat vrijer, wat losser, maar ook wel heel fanatiek en we zijn wel met iets bezig. Ik denk dat het heel positief is en heel erg goed werkt bij iedereen. En dat iedereen ook echt met heel veel plezier ook weer naar het stadion komt. En dan zie je dat uiteindelijk de resultaten toch echt wel komen. Dus voor mij mag het ja. Voor mij zeggen hebben ze dat ze beide volgend jaar doorgaan. Ja. Dan is het tijd om te trainen. En de zon schijnt. Ja. De aanpak van de Jong en Arts tijdens de training wordt gauw duidelijk. De Jong ziet het spelers even individueel op. Ja, hè? Dat is lekker hoor. Geweldig. Ah, dat is wel lekker hoor. Dat voel je ook lekker. Ja. Ziet er goed uit hè? Ja. Mooi jongen. Potverdomme. Eindelijk fit. Zo heb je nog niet gezien hè? Eindelijk. Ja, mooi. Zo heb je nog niet gezien hoor. Nee. Het sterkste punt van Henk is dat hij ontzettend enthousiast is. Hij is heel positief ingesteld. Benadert heel veel vanuit de positieve kant. En dat heeft wel een uitwerking gehad op iedereen die hier bij de club werkzaam is. Oké, daar, blauw door! Achterop beginnen, blauw door! Arts houdt hem meer dwaande maar de volslaande groep. Ja, een aantal goede momenten eruit laten komen. Te kijken wat de bedoeling is, ook naar komende maandag toe.
daar liggen heel veel mogelijkheden. Hij is een perfectionist. En in alles. En dat werkt wel wat in hem. Maar hij is gewoon een uitstekende trainer. Beide mannen lezen elkaar zichtbaar goed. En de vraag is dan of ze exact om seizoen nog geer werkje. Als het onder de jong laat wil. Ja, voor mij gaat het meer terug. Ik ga van de week zien Gerald zijn. Je mag nog niet duidelijk wezen in Alfons. Want wij willen graag verder. Er binnen wat ontwikkeling, maar eventueel een belofte team, met nieuwe spelers. Ja, Fons en ik hebben gewoon andere ideeën. Wij willen graag aan het werk. We willen spelers erbij zien te krijgen. En dat wordt nou eigenlijk een beetje remd. Nou ja, ik denk ook dat het publiek wil zorgen dat het voetbal steeds beter wordt. Het is heel snel, omdat we heel snelle selectie hebben. De jongens trainen, het is ongelooflijk. De wedstrijden is steeds beter. En dat maakt gewoon een kans, ja. Natuurlijk praten wij op kantoor daar ook over. En omdat wij heel nadrukkelijk al met het komend jaar ook bezig zijn. Het bekijken van spelers, het gesprekken aangaan met spelers. En daar word ik ook volmondig bij betrokken. Dus, en dat gaat allemaal goed, maar iedere keer wil je stapjes verder. En daarin word je toch op dit moment wat tegengehouden. En ik denk dat voor iedereen goed zou zijn als er zo snel mogelijk duidelijkheid zou komen. Ja. Ja. En dus stappen wij ter besluit het kantoor van financieel directeur Gerald van der Belt binnen. Om hem de vraag hoe groot de kans is dat Arts en de Jong exact om seizoen een duo vormen. Nou, die kans is zeker aanwezig. Dat is ook de insteek geweest om dit een kans te geven. Tot en met maart te laten blijken dat dit werkt. Zowel sportief als de samenwerking. En dat is wel de eerste optie om in te gaan. Alleen dat moet zich bewijzen, daar willen we de tijd voor nemen. En dat doen we ook. Ja, voor mij is klaar. Mooi, hè? Siep, mooi, klaar. Prachtig weer, jongens. Hey, wat een mooie dag, hè? Vanmiddag lekker naar buiten. Zo eindigt Henk de Jong de training op zijn eigen positieve wijze. En op basis van de beelden en reacties in deze reportage weeg je wij alvast de Scott. Arts en de Jong vormen je exact om seizoen het trainersduo van Cambuur. Reetriedster Marit Leenstra van Wiekel maakte de aanroende dagen een grote indruk bij de finale van de Vroudbeker op Tialf. Zowel op de 1500 meter als de 1000 meter hellen ze zilver. En dus kiet ze tak om weekend op het WK-afstand in Insel van start als een serieuze medaillekandidaat. Marit Leenstra had eindelijk de waai omheen gevonden. Het hele seizoen is constant west, maar een duidelijke piek zat ze dan zeggen op het eind van het seizoen. 14 dagen geleden weer de goud van Marit op de 1500 meter in Salt Lake City. En dit weekend zilver op de finale World Cup in Tialf. Wat haar echt tweede plak op de ranglist van deze afstand opsmeert. Het grote talent Marit zet in 1 jaar de grote stap wat Elstrien op wachten. Na 2 striemenjaren bij de TVM-ploeg van Kemkes slaagt het nou wel bij haar trainer Jan van Veen van het Hofmeijer-team. En sluit ze 2 jaar van ongelukkig geweest na. Ik ben wel gelukkig geweest in die 2 jaar. Maar inderdaad, de prestaties voelen wat zin. Dus ja, dat is dan wel jammer. Maar ja, ik denk toch dat inderdaad onder de trainer en de ploeg en de begeleiding die eromheen zit. Ik viel me gewoon heel erg op mijn plak. En ja, ik weet ook niet hoe het kan. Het gaat gewoon ineens lekker. Please welkom Marit Leenstra. Vreed waard Marit tweede efter Irene Wust op de 1500 meter. En het komende weekend is zij op de WK-afstanden in Insel samen titelkandidaat tussen de orenvrouwtoppers. Ja, de 1500 meters ronden het hier heel goed. Ik heb een heel constant niveau. En direct in het begin van het seizoen kon ik echt goed meedoen internationaal. En nu nog steeds. Dus ja, super. Heel lekker gevoel. Ik kan natuurlijk niet omheen erop, en ik het heel jaar zo van voren rijd, dan ben je gewoon kans hebben. Dat is helemaal zo. Ze is inmiddels van zo ver en al zo vaak goed gereden dat haar ook niet meer benauwd, want ze voelt zich gewoon goed. Maar we gaan geen verwachtingen scheppen. We proberen gewoon te doen wat we het hele jaar al doen. En dan is inderdaad een podiumplek en misschien ietsje meer is mogelijk. Juster weer op de 1000 meter nog 1 startplek oer voor het WK afstanden. Maar het Leenstra hier 30 zinnen op zet. Maar de haaster van het wereldrecord bij de junioren op deze afstand was de wol Annette Gerritsen en Lorien van Riesen efter haar houden. Op de 1000 meter is een rappe iepening een pre. En dat is nou correct maar het haar probleem. Maar in de laatste 400 meter maakt het zij een efterstand van 17 seconden meer dan goed. En we tweede in 1:16 en liet hij mooi Van Riesen en Gerritsen efter haar. 8:06 is voor mij een knappe iepening. Dan de eerste ronde, ja, dat gaat wel lekker. En de laatste moet ik dan echt proberen wat weer om te pakken. En een keer een heel mooie vlakke laatste ronde, dus ja, super. Ja, dan moest het heel nog wat. Dan moest ze 17 en nog weer ompakken op Annette Gerritsen. Ja, maar in de laatste ronde dat is bij mij altijd iets, dat is gewoon belangrijk voor mij. Dus ja, dat zie ik wel verwachten dat zij ronde
ja, maar dat het lukt, dat meestal mijn vrouw wacht. Ze komt natuurlijk vanaf een goede middellange afstand. En dan zie je dat het aantal sprinters gewoon echt met afstand sneller is op de eerste 200 en ook nog op 600. Maar dan komt het zeker bij zo'n hoge luchtdruk komt eraan op een goede laatste ronde. En dat was super. Ja, want hoe belangrijk weer de ticket voor die 1000 meter? Ik denk van ja, oorskens die maar eerst te concentreren op 1500 meter daar in Insel. Ja, ik zei van, nou ja, we zochten wel die oren twee dames. Ja, die ken ik hele goede 1000 meter rijden. Maar ja, natuurlijk wil ik graag in Insel ik 1000 meter aan de start staan. Dus ja, kijk gewoon zo goed mogelijk rijden en dan ja, maar afwachten wat het wurg is. Maar er zijn nog meer startblakken te verzinnen van het WK-afstand in Insel. Op de 1000 meter hopen Sjoerd de Vries op een liets wonderke. En dat zou zijn hele seizoen goed maken gaan. Want het is al zo lang het talent. En de grote stap had de tweelingeester nog net maken. Maar Sjoerd redt het belangen nooit net. En daarmee zit zijn seizoen erop en is het tijd om waarom te zien. Ja, als ik achterom zeg, heb je het zo vol aan. Nou ja, ik heb veel wedstrijden, hele goede wedstrijden erin. Ik heb slechte wedstrijden. Net een heel stabiel seizoen. Volgend jaar beter. Ja, want ik denk dat je een keer die stap mooi moest. Ja, klopt. En nou ja, er zijn heel veel mensen die erop wachten. En dat merk ik in ieder geval. En zelf wacht ik er natuurlijk ook op. En ja, de kerst het net forceren blijkt. Nou, natuurlijk was er wel wat zenuwachtig van. Hè. De natuurlijk best de topsporter en de best van nou eind april best je volledig op een seizoen best alleen nog maar met rijden bezig. De trainst daar stiest er mee op, die giest er maar naar bed. En voor hoeveelste? Top 15, daar doet het dan net voor natuurlijk. Hè. En dat kan één seizoen en dat kan misschien nog een seizoen, maar dat kan het volle seizoen. En ja, zo volle tijd jou ik mezelf in ieder geval net. En dan oorreed Riet Nijs. Wopke de Vecht is na dit seizoen geen coach meer van de ploegachtervolgers. Hij bleef wel teammanager van de nationale selectie van de KNSB. Het reed Riet Boen kiest voor een oren-onpak, maar tegen op de Olympische Spelen in Sochi van 2014. De komende tijd zal met de commerciële ploegen en de sporters een optimaal traject betocht worden. En de Nederlandse shorttrackploeg is juster aanreiziger naar Sheffield. Daar wordt van Alvond met 3 maart het WK houden. Shinky Knecht van Bantegee hield als een van de kanshavers, zowel voor een individuele medaille als voor een medaille in de landenwedstrijd. Daan Breusma van Oudenboom komt alleen nog in actie in de landenwedstrijd, maar deed het Nederland wel bij de favorieten op goud. Het jaar 2010 is het jaar van de absolute topbraak van Shinky Knecht. Hij maakt het zijn Olympisch debuut, helle als eerste Nederlander in de historie een zilveren medaille op een wereldbekerwedstrijd. En en passant pakt hij ook nog eens 3 medailles op het Europees kampioenschap in eigen loon. Shinky Knecht is het nieuwe boegbeeld van het Nederlandse shorttrack. In het buitenland weten de meeste mensen nog wie ik ben en dat weet ik voor hen een beetje minder. Maar Waar verneemt dat dan? Dat ze gewoon op hoe manier de races nog verrennen. De short zegt dat de meeste de meisjes gewoon verplaatst naar een oor iemand. Dus bijvoorbeeld in een van de voorrondes. Dan werd het voor mij wel makkelijk achterop, maar voor mij is het zelf wel helemaal moeilijk. Maar de Koreaan die weten wel Shinky Knecht die maar in de gaten houden. Ja, dat denk ik wel. De Nederlandse ploeg is de regerend Europees kampioen bij de 5000 meter oorlossing. In die Nederlandse ploeg, naast Shinky Knecht, zit ook onder andere nog Daan Breusma van Oudenboom. En Breusma is ambitieus. Wij kunnen wel wereldkampioen worden, ja. Dat denk ik echt, ja. Lees je druk hem maar op. Ja, maar ja, dat heb ik voor de Europese kampioenschap zo'n week dat we eigenlijk de topfavoriet winnen en toen hebben we het ook weer maken. Dus, Oké, Europees kampioen, maar nu komen de Zuid-Koreanen erbij en de Chinezen en Canada en je weet al, die hebben het ook griezelig het rieden. Maar die rieden hem dus ook even nog. Nou ja, we hebben ze nou een paar keer verslaan ik, weet je wel. En ze weten dat we die snelheid hebben en sterk binnen, conditioneel. Dus dan houden ze, ja, we zijn gewoon bang, maar ja, we zijn Europees kampioen, dus ze letten er echt wel op nou. Is eigenlijk wel een reden om benauwd te wezen? Ja, zeker. Het is sneeuwend te mooi. Wielst aan de orenkant van Tialf de Zambonis de baan prepareren, maakt je de shorttrekkers haar een kleer voor de laatste training voordat ze naar Engeland aanreizen. En boomscoach Jeroen Otter had een pittige training uitocht. Shinky Knecht, zoals je hier ziet, gaat naar 1500 meter rijden. Nou, dat zal ongeveer met een snelheid zijn van rond het wereldrecord. Daarna nog een 1000 meter. En daarna rijdt hij 5 keer 2 ronden met maar 45 seconden rust tussendoor. Maar u zei net van het zal met een snelheid zijn van rond het wereldrecord. Is dat een opmerking met het knipoog of gaat het echt zo hard straks? Dat zal ongeveer zo die snelheid liggen op een 1500 meter, ja. En via een transponder wordt op dit computerscherm bijhouden hoe het met de rieders gaat.
En we zien dus de namen hier met op dit moment de hartslag die daarbij hoort. En Shenky heeft nu 88, dat is goed? Ja, dat is goed. Dat is prima. Die hebben wij nu ook. Die hebben wij nu ook, ja. Het ligt eraan hoe enthousiast je bent. Maar hij zal ongetwijfeld zal je straks die kleurtjes wat gaan zien vervagen. En het wordt uiteindelijk rood. En dan betekent dat hij flink in het zuur zit. En dat wordt blikken op de 1500 meter. Als Shenky even het gas erop gooit, riet hij hem letterlijk in het reet. Ja, dit is wel zwier, hè? Ja. Tegen dat ik daar iets maar zien, no? Nee. We komen er wel bij. Met een wat verhoor, hè? Ja. De tijden tijdens deze training werden allereer keurig bijhouden door de boonscoach. En de eindtijd van Shenky op de 1500 meter is rapper als het wereldrecord. En wielst wij enthousiast begint te rijden over de supervorm van de bandengeester, dat blikken dat dat eens hielendal net zo speciaal is. Shenky zelfs wordt er net warm of koud van. Het wereldrecord is officieel 12:10 en dit is 12:08:5. Maar dit is zonder start, hè? Dus we komen aangelegen en normaal als je start dan verlies je toch een korte seconde. Dan is de eerste rond 1 seconde langzamer. Dus. Maar dan nog? Bloos er nog onder? Ja, nou ja. Ik denk dat de meerdere landen dat toch, hè? Maar ja, is dat de enige? Nee, maar dat gebeurt vol vaker in training. Een van de taskogers die het even om een hoekenshot is Bob de Jong. En door Jedder nog glorieus winnaar van de Vroadbeker op een 4 kilometer. En de Jong is supporter van de Nederlandse shorttrekkers. Een medaille op een WK zou waanzinnig zijn. En in het shorttrack weet je dan ook nooit. Als je in de finale staat en het zit een keer mee, ja, dan kan je voor gekke dingen zorgen. Dus Bob de Jong, je zegt gewoon Nederland wordt gewoon wereldkampioen. Ja, dat is wel heel. Dan moet gewoon het een en ander zeker mee zitten. Maar die mogelijkheden zie ik wel gebeuren. Korea en Canada, dat binnen de absolute topfavorieten. Maar het Nederlandse kamp is positief. Ja, ik heb even gezegd dat jullie favoriet zijn voor het WK. En dan van het ijs naar het wetter. Zielster Brechtje van der Werf van Snits is ophouden met topzielen. Van der Werf kan de motivatie voor het zielen op topniveau net meer opbrengen. Ze is al een paar weken net meer in training en ziek het om werk. De zielster maakt de Aroene hier een deel uit van de nationale matchrace team. Dat team is in tarering op de Olympische Spelen van 2012 in Londen. Daarvoor vader de 31-jarige zielster 4 jaar mee in de Yingling-klasse. Maar ziet net in de ploeg van de Olympische Spelen in Peking doet hij zilver woen. Kworbal dan. On het zilkworbalseizoen van LDODK kwam juster een dramatisch zijn. De ploeg van Ter Wispel en de Gediek, die het jedder dit seizoen nog maar 26 zegjen woen van Eibernest, verleer nou in Den Haag maar liefst 19. En daarmee verspil je ze een plak in de cruisefinales voor een ticket naar de Kworbal League. 14 dagen lien wie LDODK nog koprenner en de meest productieve ploeg van de haatklasse. 2 wedstrijden later is het seizoen naar de knoppen. In 14 dagen tijd de tweede zwiere nederlaag voor LDODK. Nou 19 zien Eibernest. En daarmee valt het seizoen in gruzelement. Die hebben weer de productiefste ploeg van de hele hoofdklasse A. En de laatste 2 wedstrijden had hij moeite om 10 keer te scoren. Hoe kun je het straks nog verklaren? Nou, net. Nee, ik kan wel een lulverhaal ophalen, maar ik kan die ook niet vertellen. Het rent stroef bij LDODK, wat zo'n jelwijs de competitie toch een tal spelers missen mat. Annegriet de Boer met de kruisbaan, Marcus de Boer met de schouderbonken. En Femke Mulder is ik al hekker de laatste wedstrijden. Plus de vorm van de schutters bij LDODK, daar de misser weer dat van Erwin Zwart. En het is het vernemen in deze wedstrijd dat er spanning op zit bij beide ploegen. Want 6 minuten lang wordt er net scoord. Het maakt Iepen brekken aan de kant van Eibernest. En dan van afstand wordt de score Iepen terug Ariane Simonis. Wat kan LDODK daarvoor zetten? Het grote euvel is de aanronding. Het creëren van kansen is geen probleem. Maar het aanronden, dat is ja, een poerbetoer. We gingen maar een heel goed gevoel in. We trainen hartstikke goed deze week en de scoren weer goed. En ja, dan beginnen we aan zo'n wedstrijd. Ja, dan stuur je toch bij iedereen ziet de spanning erop. Ik bij hun. En dat resulteert natuurlijk in weinig doelpunten uiteindelijk. Dat zien we. Maar ja, wij heel juist niveau net.
En dan is het heel dreig om in de wedstrijd te blijven. De vrije bal is voor Eibernest. Martijn Meijer en dan komt Erwin Zwart vies de hut in. En jouwt Jessa een strafworp cadeau. Ja, dat kan je net broeken in deze fase. En het betekent wel dat Eibernest bij het skoft mij 8-5 voorstiert. Net een heel grut god, maar voor LJODK nou misschien wel. Een seizoen in een seizoen, dus het is totaal verschillend. Ik kan ook nog een ploeg als voor hier. En natuurlijk verwacht iedereen dat LJODK voor de prijzen mooi doet. En dat mag ik, alleen op dit moment hebben wij te weinig kwaliteit om die prijzen een keer te helien. Dan in de tweede helft is het weer dreig om het god van de koer te vinden. Maar Erwin Zwart dan toch met de 8-6. Weer is er goed 6 minuten net scoort, maar is het godje nog maar 2. En kan LJODK nog een keer onhekje. De balbezit blijft, de rebound van Henk Bijker. En de actie dan van André Zwart, die wordt foutief afstoppen. En dan volgt het ek daar de strafworp. Dan is er nog van alles mogelijk, weten de supporters. Zeker als de bal erin gaat en het 8-zoon is. LJODK hing het nog on een tritsje. Had het nog in eigen hand. Maar Matasien dat het in de rim van de tweede helft falikant misgeet. Rick van den Blink met de trobraak. En dan is het verschil alweer 3 punten. 10-zoon. En dat is oorjeren nooit een euvel voor LJODK, want in een paar minuten kunnen we niet ongestaan. Maar deze laatste 2 wedstrijden breekt het haar bij de handen om te. En leidzaam met zijn tasje dat het god alleen nog maar groter wordt. Arno van Meerbeek uit de dubbel. 5 punten verschil. En dan is het eigenlijk over en sluiten voor LJODK. Een soort gelijke situatie aan Harrenkant gaat wel mis. En dan biedt Elsen in. Het is over en sluiten. Natuurlijk bal je heel erg. Je wil met je handen heel praat om voor die cruciales te gaan. En dan vind je dat hartstikke jammer dat je dat net helje. Maar ik moet zeggen, je moet gewoon reëel wezen. Maar je moet zien op een verschil verliezen, dan ja, is het wel duidelijk volgens mij. Hast al het gevoel dat het seizoen al over is? Ja. Ja, het is gewoon, je ziet het hele seizoen hartstikke goed voor. We hebben goed volle doelpunten. En de 2 laatste wedstrijden jou wordt het om. En dan is het zomaar gebeurd. En dat is wel heel goed. We zijn echt terecht ruwt uitgang in Eibernest. En we zijn in de eerste helft van het seizoen constant goed geweest. En de slotfase hier bij moeite. Eibernest, mij als debutant meedoen aan de cruisfinales. LJODK, ja, die mij takken meer hebben zitje. Tja, het waar krijg ik al constateerd. De kaarten liedjes worden in de haatklasse A. Of uit Maarsen is kampioen, Eibernest is tweede. Met Friesland en SCO binnen veilig, dat is mooi. Maar nog 1 ronde te gaan kan LJODK alleen nog in theorie de cruisefinales nog heljen. Dan moeten ze sneun thuis winnen van koprinner Ovo. En dan moet Eibernest, tjen degradant Drachten, punten verspillen. Een taak dus voor Drachten. Dit weer de sport van Mandy Zalmaert. Na je weken ben we er weer. En ook toonsdag ben we er verzels met het Boppenslag Café. Dan zullen we het haar oer top zielsport. Aan tafel dan Marit en Roelof Bouwmeester. Zij zullen in de laserradiaal en laserklasse. En Brechtje van der Werf, waarvan correct bekend worden is dat ze er mee ophoudt. Nou dadelijk, keer je naar het Nijse Joet. Nog een heel noffelijk jongen te wensen. Doeg!